In het monotone geluid van de nacht slaapt de oude matriarch. Staand. Er werd niet gejaagd vannacht. De zon staat loodrecht aan de hemel. Leek naar Vasya biedt een betoverende aanblik. Luidruchtig maakt het visdiefje kenbaar dat het honger heeft. Wandelen tussen het wild is wederzijds een aparte belevenis. Waterbokken en wilde beesten zijn volledig op hun gemak. Net als op de grote wijde vlakte zijn ook hier zebra's hun trouwe gezelschap. Vlak onder Navasha ligt Hell's Gate. Zwevend op de Temiek kunnen ze enorme hoogtes bereiken. Een kolonie ruppelschieren heeft zich genesteld op de richels van de steile klifwanden. In de Mara-rivier zoeken de nijlpaarden verkoeling. Eén moment van onoplettendheid werd de Thompson's gazelle fataal. Het hartebeest ziet dat hij gezelschap krijgt. Ze weten van elkaar dat ze er zijn. Voor beide breekt een tijd van overvloed aan. In een korte sprint kan hij snelheden halen van rond de 100 km per uur. Helemaal alleen wagen ze zich nog niet ver van hun hol. Dat doen grootoorvossen wel. Meestal jagen ze op termieten en andere kleine prooidieren. Ze zijn eigenlijk nachtdieren die zich zelden overdag laten zien. Wachten en vooral niet opvallen. Dicht bij de stad Nakuru werd in 1961 Lake Nakuru National Park gevestigd. Ook buffels en bavianen hebben hier een thuis. Het meer is wereldberoemd als de plek van het grootste vogelspektakel op aarde. Voor 's werelds kleinste antilopen bieden de dichte struiken de nodige bescherming. Opvallend is dat dikdiks een wel heel bijzonder bronsgedrag vertonen. Continu perst de Galana-rivier zich door de engte bij Lugards Falls. Stof opgewaaid door het moderne verkeer verstikt het levendige centrum. Tevergeefs probeert het dromedarisje bij zijn moeder te drinken, maar ze heeft niets meer te bieden. Een grote verscheidenheid aan vogels doet zich te goed aan de zaden. Een groep bavianen heeft de nieuwe drinkplaats ook ontdekt. Ze worden in de gaten gehouden. Met het formaat van een forse kalkoen zijn de hoornraven de grootste neushoornvogels. Afrika's unieke natuur wordt ernstig bedreigd. Wilde dieren horen niet in kooien. Ook de jeugd heeft het recht om te ontdekken wat Kenia te bieden heeft.